Hallo en welkom bij een nieuwe aflevering van Derailleur, de wielerpodcast van Pix Sports. De voorbije winter hebben we het in deze podcast uitgebreid gehad over het veldrijden. Deze keer richten we onze blik naar de belangrijke wegwedstrijden die er zitten aan te komen deze zomer met de Ronde van Zwitserland, de Belgische kampioenschappen en uiteraard de Tour de France. Daarom hebben we twee vermaarde analisten uitgenodigd. Dat zijn Serge Pauwels en Mark Sergeant. Welkom, mannen. Mark, jij hebt de voorbije jaren de succesvolle overgang gemaakt van ploegmanager naar analist. Voordien natuurlijk ook een belangrijke en succesvolle carrière gehad op de weg. Jij hebt ooit een rit gewonnen in de Ronde van Zwitserland, hè? Dat klopt, ja. Wat kan je ons daar nog over vertellen? Dat was een... Ja, ik weet niet meer welke call het was. Het was één grote call in. En dat was de afdaling en aankomst in Lugano. En op het einde was er nog vlak en vrij. Veel draaien en keren. Ik zeg, waarom niet? Ik probeer het zo. Ik denk 15 kilometer voor het einde. Uit een groep. Het was geen grote groep meer. En ik had zo direct 15, 20 seconden. En die koersdirecteur, ik weet zijn naam ook niet meer. Maar dat was zo nogal een strenge. En dat moest altijd gekoerst worden. En ik vroeg altijd hoeveel voorsprong. Dat is reicht, zei hem altijd. Dat is reicht. Ja, dat is reicht. En ik zag ook niks achterbij komen. Dan hield altijd, ja, denk aan de streep, 150 meter over. Dat was genoeg. Ja, in Lugano was het 1984, blijkbaar. Dat is al bijna 40 jaar geleden, Mark. En je klopte daar, het groepje waar je van sprak, daar dat Sean Kelly en Frank Hosten. Ja. Dat zijn allemaal grote... Dat was een man of 50, 60, zoiets. Koerste je graag in Zwitserland? Ja, omdat de wegen zijn daar goed. Jan zal dat ook wel... Jan zei ik niet. Serge zal dat ook beamen. De wegen bollen daar goed. Mm-hmm. Je rijdt vrij vlug 55 per uur zonder dat je het weet. En dat is aangenaam. Ja. Serge, jij bent naast analist en co-commentator hier bij ons op Pix Sports ook development coach bij Belgian Cycling. Dat is je voornaamste bezigheid. En je hebt het voorbije weekend succes gehad met de junioren, hè, in de Klassiek des Alpes. Ja, we zijn dus met een delegatie Belgen naar Klassiek des Alpes getrokken. En dat was inderdaad succesvol. Vijf Belgen in de top 10. Jarno Wydaar die de koers heeft gewonnen. Nadat hij ook al de Ronde van Vlaanderen won 2 weken geleden en Belgisch kampioen werd vorige week in Brasschaat. Milan Doni op het podium, maar vooral in de breedte eigenlijk mee de koers gemaakt en gedomineerd. Dat is mooi om te zien, hè. En ik denk dat er echt in het zog van Evenepoel en Kian Uytebroeks al een nieuwe lichting is die heel sterk is. Waar ik echt naar uitkijk om ze straks bij de profs ook te zien koersen. Ja, Uytebroeks en Evenepoel. Twee mannen die op de startlijst staan van de Ronde van Zwitserland. Evenepoel bij verrassing een beetje misschien nog? Of heeft jullie dat niet verrast? Past dat wel? Maar ik vond vooral de polemiek dat er was toen hij de Giro moest verlaten. Waren er ineens veel mensen die zeiden van hij moet naar de Tour. Het is nu de kans. Maar als je het huidige wielrennen een beetje bekijkt, dan zit het zo niet meer in elkaar. Van, we gaan wel snel nu naar de Tour. Ik denk dat ze daar ook goed beseffen van, je moet dat goed programmeren. Dat stond niet op zijn programma. En ik denk dat ook daar niet van afwijken. En ik denk dat ze daar groot gelijk in hadden. Ja. Mee eens, Serge? Ja, ja, het is niet zo omdat Remco altijd overal goed presteert in de koersen dat hij heeft aangestipt en waar hij wil presteren. Ja, dat je zomaar, en hij zegt het ook zelf, ik ben geen robot, dat je hem zomaar ineens kan verplanten en hem de Tour laten rijden zonder specifieke voorbereiding. Dus het is altijd belangrijk om ook onder die motorkap te kijken, hè, bij zo'n renner. Ik bedoel, het zijn geen robots die hij kan heel goede vermogens trappen en hij heeft een sterke tijdrit en hij zal ongetwijfeld in die tijdrit in de Ronde van Zwitserland weer uitpakken. Maar mentaal heeft die jongen wel een hele zware voorbereiding gehad op die Giro, enorme focus. En dat moet toch wel een hele pijnlijke opgave geweest zijn voor hem ook. Hè. Dus ik denk dat dat toch wel iets is dat een beetje traumatisch bijna, hè, om zo uit de Giro te moeten stappen. Dus wat dat betreft is het heel, heel logisch dat hij even die resetknop heeft moeten induwen. En er is nu gekozen voor de Ronde van Zwitserland. Ik denk dat dat wel een goede keuze is.
het is een wedstrijd die hem meer moet liggen, denk ik, dan de Ronde van België. En waarvan Lefebvre zegt dat de druk misschien in Zwitserland kleiner is dan wanneer hij de Ronde van België zou rijden. En daar geef ik hem gelijk in. Hè, want welke koers hij ook rijdt, zal er altijd druk zijn. Dan denk ik dat misschien de Ronde van Zwitserland wel beter bij hem past dan bijvoorbeeld de Ronde van België. En twee tijdritten, hè, Mark? Om te beginnen en om te eindigen. Dus ja, ideale voorbereiding op het BK-tijdrijden, onder andere. En het is een winnaar. Hij wilde altijd winnen. Dus hem zomaar naar de Tour sturen en proef er een keer van... Dat gaat niet met de wereldkampioen trein. Nee. Dus ik kijk er daaruit om hem bezig te zien in de Ronde van Zwitserland nu. Ik weet niet in hoeverre dat hij... Hij heeft het toch voor lange tijd kalm aangedaan, dacht ik. Maar ik zie niet ook dat hij zijn trainingen stevig aan het opbouwen is. Mm. En ik denk dat hij er zal klaar voor zijn. Ja, Evenepoel die trok vorig jaar met ambitie naar Zwitserland. Een goed klassement was het uitgangspunt, maar het werd een Tour de Suisse met wisselend succes. Evenepoel. Ja, die jongens laten zich natuurlijk uitzakken omdat het zo hoort en om de schade te beperken. Maar nee, op dit parcours gaat dat niet meer kunnen gered worden, vrees ik. Een hard tempo kon ik wel aan, maar ze begonnen telkens aan die kastjes vol om bak. En dat had ik vandaag gewoon niet. Ik zeg 2 minuten. Ik kan niet zeggen dat positief is, zeker niet. Maar er komen nog twee heel andere soorten ritten en de tijd. Een nieuwe besttijd voor Remco Evenepoel. Die toont dat hij inderdaad goed kan finishen in de Ronde van Zwitserland. 54 km per uur gemiddeld. Straf hoor. Doe gewoon deugd om na 2 keer tweede in een roadtour-tijd een keer eerste te kunnen zijn. En ook na een heel lastige week. En, misschien niet op mijn allerbeste niveau deze week gereden. Is het toch fijn om deze tijdrit te kunnen winnen. Serge, jij geeft dit jaar opnieuw co-commentaar bij de Ronde van Zwitserland hier op PIX Sports. Vorig jaar ook al. Toen liep het mis voor Evenepoel, mogen we toch wel zeggen, wat dat klassement betreft. Staat er nog een kleine rekening open ook? Is dat ook een van de factoren waarvoor hij voor Zwitserland heeft gekozen? Ik denk het niet. Hè. Uiteindelijk heeft hij wel de tijdrit gewonnen daar. Het is wel waar dat hij ook klassementsambities had, maar heeft intussen al wel de Vuelta gewonnen. Eigenlijk heeft hij daar niet echt iets te bewijzen. En ik denk ook niet... Er is niet echt, denk ik, een uitspraak over gedaan, maar ik denk ook niet dat hij met volle klassementsambities naar de Ronde van Zwitserland trekt. Ik denk dat hij het, om het met een cliché te zeggen, dag per dag zal bekijken. Uiteraard wel zal proberen om die proloog te winnen, 12 kilometer. En dan die slottijdrit. En daartussen ja, een beetje freewheelend en kijken van hoe de tegenstand is en hoe hij zelf in conditie is. Maar hem kennende, ja, verwacht ik ook wel dat hij toch wel op niveau zal zijn natuurlijk. Hè. Hij is heel eergierig, hè? En dat is het juist, ja. Ja. Ze moeten hem eerder afremmen, denk ik, binnen de ploeg. Maar ja, ik ben wel benieuwd. En ik keek uit ook naar de tegenstand. Want die lijkt me in de breedte niet zo heel sterk. Hè. Er zijn heel veel Tour-favorieten die tegenwoordig voor een alternatief parcours... kiezen. Hè. Bijvoorbeeld Pogacar, die weer Slovenië gaat rijden, denk ik. Dus ja, geen echte toerfavorieten voor het eindklassement dan toch, die daar aan de start staan, denk ik, dus in Zwitserland. Dus dat biedt voor jonge renners zoals Remco, maar ook andere Belgen, biedt dat wel wat kansen. Ja, andere Belgen. Uit de Broeks in eerste instantie misschien? Ja, die heeft dit jaar, verleden jaar ook al zeker mooie dingen laten zien. En de achterstand die hij oploopt, verkleint altijd ten opzichte van de winnaar. Dus dat is een goed teken. Hè? Ja, als je top 10 rijdt in Romandie, Catalonië, dan mag je toch met ambitie naar Zwitserland. Ja, en ik heb Kia nog recent gesproken. En hij gaat ook wel voor een klassement in Zwitserland. Of hij mag in elk geval zijn kans gaan. Hij heeft daar een vrije rol naast Higita. Die misschien wel ook wel een van de favorieten is trouwens voor de eindzege, denk ik, in Zwitserland. Maar Uiterbroeks is ook iemand die eigenlijk nog een beetje in de schaduw, denk ik, hè, van het geweld van Evenepoel, maar die wel groeit. Hè, want alleen Mark heeft ook, denk ik, vaak in Catalonië geweest. Misschien meer als ploegleider dan als renner. Maar toch, als je daar 9e, denk ik, kan rijden in het eindklassement en dan in Romandie 6e.
dat zijn koersen die misschien niet hier altijd worden uitgezonden op televisie, maar geloof me, dat wil wat zeggen hoor. Dus, en de Ronde van Zwitserland ligt een beetje in het verlengde, of in dezelfde stijl van wedstrijden als die twee rittenkoersen. Dus ik zou niet verrast zijn als Uiterbroeks straks top 10 rijdt in de Ronde van Zwitserland. Ja, ik denk dat hij ook zo'n beetje... Het is niet slecht voor hem dat alle aandacht naar Evenepoel gaat. Enfin, dat is al bijna gans zijn carrière zo geweest. alhoewel dat ze nog heel jong zijn. Maar we zitten niet zo met vergrootglas op Uiterbroeks. En dat is misschien een voordeel voor hem dat die druk niet te hoog wordt. Ja, klopt. Nog altijd maar 20 jaar. Ja, klopt. En nu hebben we het over Uiterbroeks. Maar ik denk bijvoorbeeld Leinert van Eetveld, die net de Tour Alpe-Isère heeft gewonnen. Ja. Dan twee dagen nadien achter Carapaz ook nog derde werd in een ja, de Mercantour. Ja, klopt. Ja. In Frankrijk. Die is ook echt... Carapaz is goed. Absoluut, ja, absoluut. Dus dat is eigenlijk iemand anders die misschien ook nog in die schaduw gaat... presteren in Zwitserland. En ook iemand die kandidaat is voor top 10 in het eindklassement, denk ik. Dus het zou eigenlijk zomaar kunnen dat we straks een echt Belgisch getinte Ronde van Zwitserland gaan krijgen. Met wie weet wel drie klassementsmannen in de top 10. Ja, we spreken nu over klimmers, tijdrijders. Het is een tijd geweest dat we dat echt niet hadden in België. Dus het is echt een wereld dat we nu beleven. Dat is ook wel een shift die de laatste jaren gemaakt is. Hè? Ja, het is... Een paar jongens die de trend gezet hebben, Kampenaars, is dat toch wel een trendsetter in geweest. Ja. Dat uurrecord gepakt. En dan merk je dat bij de andere renners dat ook begint te leven. En, toen ik hem in de ploeg pakte, was dat zo... Hij deelde graag zijn mening. Enfin, hij had een bepaalde mening. Ik moet zo en zo en zo. En ik herinner me aan Tim Welles bijvoorbeeld, dat hij daar constant aan zijn lippen om zo van... Hoe doe je dat juist? Ja, en waarom? En ja, die wou... Alles opzuigen uit Victor zijn ervaring. En ik denk dat we hebben nu toch een aantal goede tijdrijders en een jongen ook. Zo belanden we ook bij de naam die nog niet gevallen is, Wout van Aert. Die gaat ook de Ronde van Zwitserland rijden. Tijdrijders daar aan de start. Met Evenepoel, Van Aert, maar ook Kung, Ganna, Wissegger. Ja, het WK. Spektakel. Ja, bijna WK, ja. Ja. Ja, zo is het. Wat Wout betreft, ik denk dat Wout vooral voor ritten zal gaan. En dan meer specifiek voor die tijdritten. Ik heb hem nog gezien vorige maand op de verkenning van het wereldkampioenschap in Glasgow. Is hij daar een 24 uur geweest en heeft hij de parcoursen verkend. En toen zei hij dat hij eigenlijk voor de afwisseling eens de Ronde van Zwitserland wilde rijden. Hij heeft de voorbije jaren altijd Dauphiné gereden. Maar nu dus een alternatief parcours en waarom niet? Hè? Het enige verschil tussen Dauphiné en Zwitserland qua voorbereiding richting Tour is dan dat je na Zwitserland niet meer veel tijd hebt. Dus hij is denk ik ook net voor Zwitserland op grote hoogte getrokken. De Sierra Vijken, hè? Ja, naar Sierra. En dan in de week voor Zwitserland dat hij ook nog extra hoogte ging opzoeken. Ja. Dus... na Zwitserland zal het dan voor hem richting BK tijdrijden zijn. Dus dan rijdt hij eigenlijk drie tijdritten op een dag of 10, 14. Dat is natuurlijk ook mooi voor hem. Hè? Want in elke tijdrit dat hij start, heeft hij zeker kans ook om te winnen. Ja. Als Van Aert een tijd uit competitie is geweest, Mark, dan weten we ook dat het er vaak bonk op is als hij er terug aan begint. Hè? Ja, ik denk dat deze keer weer het geval gaat zijn. Hè. Ik heb ergens gelezen dat hij de laatste maand maar vier dagen thuis geweest is. Ja. Dus ook voor Evenepoel gehold het voor de Giro. Wij verkijken ons daar misschien een beetje op, maar die man dat trainen keihard, dus die inzet daar, ja, dat betaalt je toch ook. Als je dan ineens om nu weer op Evenepoel te komen, van doel veranderen, dat gaat zomaar niet. Dus, en daarom zijn die mannen ook direct goed, omdat ze op hoogte... gaan verblijven, waarschijnlijk op lagere hoogtes gaan trainen. Maar die trainingen zijn echt wel heel stevig, denk ik. Ja, ja. Verwachten jullie dat Van Aert in de Tour hetzelfde exploit kan neerzetten als vorig jaar? Ik denk dat. Ja, ik verwacht daar gaan we van uit. Ik ben daar zeker van, ja. Ja, het
ik denk de Tour is voor Van Aert zo'n speeltuin, omdat hij daar, ja, bij wijze van spreken, elke dag iets kan gaan doen. Hè. Het mooiste voorbeeld was het jaar, ik denk 2 jaar geleden, dat hij zowel op de Champs-Élysées won als de tijdrit, ja, als op de Mont Ventoux. Ja, wie kan er dat zeggen? Ik weet niet of hij specifiek voor groen zal gaan dit jaar. Dat zal minder het geval zijn, maar dat kan natuurlijk wel groeien naar de Tour. Ja, tuurlijk. Want uiteindelijk, als hij zo agressief en zo aanvallend koerst als de voorbije jaren, ja, dan kom je automatisch in dat groen. Hè. Want als je in die bergritten, als hij mee zit en hij kan die tussensprinten winnen en hij sprint mee en hij wint ritten en pakt punten, ja, dan is het ook ergens logisch dat je dat op een gegeven moment gaat verdedigen als je in die groene trui komt. Mm. Maar ik denk wel, ja, de focus in de Tour zal wel Vingegaard blijven natuurlijk. Dat denk ik wel. Ja, het zal ook nodig zijn, hè, Mark, om Jumbo-Visma op volle sterkte te hebben tegen Pogacar. Ja, tuurlijk. Ze hebben inderdaad op de Giro ook veel pech gehad. Jongens moeten vervangen. Ik hoop dat dat voor alle ploegen wegblijft deze keer in de Giro, in de Tour. Maar ik denk dat, ik heb mij ergens laten influisteren dat hij toch meer gericht bergop aan het trainen geweest is. En als je ziet dat de Tour start, is niet onderschatten daar in Spanje, Baskeland. En er is toch veel klimwerk. Dus Serge net zegt, beaam ik ook dat zijn kansen op groen daarmee ook stijgen. Omdat hij er toch sowieso nog bij is en dan snel aan de streep. Dus voor hetzelfde geld wint Wout van Aert in Zwitserland een bergrit. Het zou zomaar kunnen, ja. Tuurlijk, ja, dat is, daar zou ik ook niet meer van schrikken. Ten meer omdat, ja, in bijvoorbeeld die rit naar Leukerbad, dat is, ja, niet echt een aankomst bergop, maar wellicht, het is wel bergop natuurlijk, maar het is niet echt op de top van een col. Het is zo meer nog wat op en af, denk ik, in de finale. Als er daar nog een grote groep samen zit, dan is hij ongetwijfeld een van de snelsten. Hè. Maar een groot vraagteken blijft een beetje de vorm van Pidcock. Hè. Dat is misschien wel een van de grootste namen die aan de start staat in Zwitserland. En hoe dat die... Wat ambitie dat ja, heeft. Voilà, welke ambitie dat die gaat hebben. Ook voor de Tour. Ja. Want ja, er wordt uitgegaan van Bernal, maar Bernal, dat is... Nog altijd niet de Bernal van voor dat zware ongeluk natuurlijk. En ja, je moet dat ook tijd geven. Maar ja, over Pidcock wordt al een tijd gefluisterd dat hij ooit klassementsambities zou hebben in de Tour. Ja, misschien maar eens beginnen met de Ronde van Zwitserland proberen dan. Het is al sinds iemand met veel talent, hè, dat weten we al een tijdje. Maar hij gaat zo door het jaar als een speelvogel soms. Zo lijkt het althans. Mm. En neemt een beetje van dat mee, een beetje van dat. En het lukt ook allemaal nog. Alleen tegen Van der Poel, Van Aert had hem het nog moeilijk. Maar ik denk dat hij nu toch ook meer en meer gericht gaan trainen is. En dat Zwitserland wel eens een doel zou kunnen zijn voor hem. Ja, ja. Want het is natuurlijk ook heel afhankelijk bij Pidcock van wat hij zelf graag wil. Hè. Dat is ook heel duidelijk. Dat hij zelf bepaalt van, nu heb ik wel zin in. Ja. Ik heb het gevoel bij Pidcock dat hij iemand is die heel goed weet wat hij wil, maar dat hij ook gewoon een lange termijn planning heeft. En dat hij wel weet van, oké, daar wil ik Olympisch kampioen mountainbike worden en in dat jaar ga ik me misschien meer focussen op de klassiekers. En ongetwijfeld weet hij nu al in welk jaar dat hij echt voor een grote ronde, en misschien is dat dit jaar, misschien is dat volgend jaar, dat hij echt gaat proberen om een klassement in een grote ronde te rijden. En zoals Mark zegt, alles wat hij probeert, of waar dat hij zijn zin op zet, lukt eigenlijk wel voor hem. Dus ook daar... Dat lijstje is al niet mis, hè? Nee, inderdaad. Inderdaad. Maar ja, we gaan het pas zien eigenlijk op het moment dat hij bijvoorbeeld Ronde van Zwitserland nu, wie weet. Ik denk niet dat hij het op voorhand echt zal roepen van ik ga nu Ronde van Zwitserland proberen winnen. Mm-hmm. Maar in één keer, dat was nu met die wereldbeker mountainbiken ook. Na dat voorjaar verwacht je hem daar misschien minder. In één keer slaat er dan toch toe. Ja, wat doen we met, nu we het toch over klassement in de Ronde van Zwitserland hebben, wat doen we met Ayuso? Dat zijn ze allemaal van die mannen. Koffiedik kijken voorlopig? Of is die op niveau, denk jij, Serge? Ik, voor mij moeilijk in te schatten, maar ik denk wel dat hij binnen UAE toch nu de belangrijkste man is voor Zwitserland. En
zo'n renners worden ook niet meer opgesteld om gewoon mee te rijden. Hè. Dat is meestal wel met een doel. En, ja, dat is een van die namen naast Higita, Pitcock, die ik wel zie presteren voor het algemeen klassement. Ja. Ook nog piep jong, hè, Ayuso. Dus ik denk dat hij bijna van de generatie van Uiterbroeks is, zeker. Ja. Dus ja, het is gek, hè, hoe dat die jonge mannen eigenlijk de koers domineren tegenwoordig. Op een aantal tientallen jaren zitten we nog, ja, twintigtal jaar geleden zetten we nog van rustig met die jonge mannen, want ja, ze trekken een grote ronde. Uh-huh. Maar nu, ja, Pogačar heeft een troon gezet. Mm. Op 20 de Tour winnen. Ja. Het jaar nadien terug, dan tweede. Ja, het is een speciale generatie. Mm-hmm. Het zijn speciale renners die op komst zijn ook. Hè. Mm. Daarnet al de jeugd die eraan komt in België zelfs. Heel goed bergop. Waar we vroeger bijna nooit meespeelden, gaan we nu de trend gaan zetten. Dus dat is bizar. En ik denk dat wij zijn daarmee gestart met Van den Broek in de tijd. En die ging ook weken Sierra Nevada. En dat maakte van hem toch wel een betere renner. En hij zei dat van zichzelf ook. Ik ben niet het grootste talent, maar ik moet ervoor werken. En het heeft toch geloond. Hij heeft een aantal keer top 5 in de Tour gedaan. Wat dat voor een Belg toen geweldig was. En ik denk dat nu zonder hoogtestage is het bijna niet meer te doen om goed te presteren. Dus laat hij daar misschien ook wel een pionier van geweest zijn. Evans. Inderdaad. Jij deed dat toch ook, hè, Serge? Veel focus op die Tour leggen en daar je voorbereiding op afstemmen. Ja, en de Tour, als je dat marketinggewijs bekijkt, is dat, ik geloof, 60% van het hele wielerjaar. Dus dat is zodanig belangrijk. Terwijl eigenlijk dat niveau is niet 1% hoger dan bijvoorbeeld Dauphiné of Zwitserland. Dat is eigenlijk nog altijd vreemd dat een Tour zoveel aandacht krijgt, terwijl dat het niveau heel het jaar door in alle koersen bijna gelijkaardig is aan een Tour. Het is natuurlijk wel een groter circus en er is meer, er hangt veel meer fuss rond en alles wordt uitvergroot. Maar ja, er is ook wel niks mooier als renner dan goed te presteren in de calls, in de Tour. Ik heb het laatste jaar echt altijd mijn doel van gemaakt. Nee. Ik heb me ook dikwijls afgevraagd, als je dan in die volgwagen zit en bijna hetzelfde deelnemersveld, op een paar na van de Tour, hij komt de call omhoog gereden en er staat bijna geen kat. En de Tour staat daar vol. Ja. Dus dat klopt. Vaak in de Dauphiné, dus dezelfde rit, die eigenlijk een soort testcase was voor een rit in de Tour. En dat is dag en nacht verschil. Hè. Dus in de Dauphiné is dat er niemand langer. Die beleving is dan ook anders natuurlijk. Hè. Ja. Het is soms bijna niet herkenbaar, omdat je als je een kol oprijdt zonder volk of in een mensenzee, is dat een groot verschil. Ja. De snellere mannen, daar moeten we het ook nog over hebben, die aan hun zomer beginnen. Dan denk ik in de eerste plaats aan Tim Herlier, die ook in Zwitserland aan de start staat. Jordi Meus, die gaan we daar ook aan het werk zien. Ideale voorbereiding op het BK in Isegem voor zo'n mannen? Ja, zeker. Een weekje ertussen. Dat bolt er goed, dat is snel. En dat is wat die mannen nodig hebben. Hè. Ja. Want sprinterkansen zijn er wel, maar dat is dan op een Zwitsers vlakke rit of zo, Serge? Ja, misschien maximum twee, drie kansen, denk ik. Maar goed, het gaat natuurlijk niet, als je de Ronde van Zwitserland bekijkt als voorbereiding, niet alleen op het BK, ik denk dat voor Merlier voorbereiding op de Tour ook belangrijker is. Mm-hmm. Maar dan is het wel een betere wedstrijd, denk ik, dan Dauphiné. Puur voor die sprinters, omdat er wel in Zwitserland ook wel een groepetto gemaakt wordt, hè, van die renners. Dat is in Dauphiné veel minder het geval. Daar wordt er echt... De klim is ook minder stijl. Hè? Ja. Dauphiné is wel echt klimwerk. Ja, klopt. In Zwitserland bolt het al eens iets beter. Maar bij bergop natuurlijk. Ja. Guirmay, die rijdt ook in Zwitserland. Afgelopen weekend niet slecht in de Brussels Cycling Classic. Ik was blij om terug vooraan te zien. Want het was toch even afwachten, zo in de klassiekers lukte hem dat niet, om die zware val. Ja. Maar ik denk dat we mogen zeggen, hij is terug. Maar mooi ook. Ik vond dat hij vorig een bepaald, dat is misschien een verkeerde term, pigment toch gaf aan de koers.
En hij deed het ook op een speciale manier. Ja. Laporte kloppen, Gent-Wevelgem. Er waren er veel die, ja, die gingen zeggen van niet. Ja. Hè. Ja. En in de Tour, ik, waarom niet? Hè? Ja, want hij gaat ook debuteren in de Tour. Ja, ja, en ik ben ook wel fan van Girmay, hoor. Ik heb hem de eerste keer echt gezien. Of tenminste, ik denk een jaar of twee geleden al in de Ronde van Polen. Dat hij... Toen kwam hij inderdaad pieken. En dan op het WK. Ja. Leuk. Dat klopte niet in de sprint voor. Het was niet meer voor de eerste plek, maar klopte hij Thibaut Nijs. Waarvan, ja, okay, waarvan we allemaal weten dat Thibaut een hele sterke sprint had. Maar dat was met lengtes dat hij, ja, die sprint won, denk ik. En ja, dan was het een beetje jammer zo om te zien dit voorjaar. En dan los van die val in Vlaanderen. Maar ik heb hem een paar keer aan het werk gezien. Dan was hij niet zichzelf. En ik heb zelf met mijn aantal Eritreërs in de ploeg gereden, onder andere met Tekla Haimanot. En ja, ik had op een gegeven moment een beetje schrik dat het zo'n beetje hetzelfde patroon ging zijn. Hè. Tekla Haimanot, die op een gegeven moment de bootjestrui mocht dragen in de Tour de France, maar die daar in zijn thuisland als een koning onthaald werd. Die kreeg een huis van de president van Eritrea. En dat het leek wel alsof hij de Tour had gewonnen. Hè. Ja. En ik weet niet hoe dat het met Girmay is. Ik denk dat het wel iemand is met een betere kop, zeg maar, dan Tekla Haimanot. En dat ze ook binnen de ploeg daar wel heel goed mee omgaan. Maar je mag niet onderschatten wat dat met zo'n land, wat dat teweeg brengt, hoor. Ook als als die ploeg in Nantes of in Lyon of waar dan ook in de Tour geparkeerd staat. Die bus, daar staan 100 Eritreërs, locals, die daar hem komen toejuichen, die daar aan staan te dansen. Dat zijn echt helden, hoor. Dus om dan die focus te bewaken, ik denk dat dat de grootste opdracht is eigenlijk, voor zo iemand als Girmay. Maar daar schijnt nu toch wel terug goed gelukt, denk ik. Ja. Ja. Ik had er ook wel wat bang van. Hebben we het nu al gehad? Of? Ja. Maar na zondag dacht ik van... op de muur die inspanning om er alleen naartoe te rijden. Dat is dat zal ook gepast hebben in zijn voorbereiding. Van, ik mag eens diep gaan. Mm-hmm. Ik moet er die nog niet winnen, maar binnenkort wordt het wel voor te winnen. En, was vorig jaar die Giro-aankomst, dat Van der Poel toch tot het uiterste moest gaan om hem te kloppen. Dat was een sprint van een halve minuut of zo. Ja. Ze lagen alle twee voor dood op straat bijna. En, ja, als we die Girmay in de Tour kunnen zien, dan wordt het weer mooi om te kijken. Hè. Ja, ja, ja. In elk geval beginnen in Zwitserland ook, om daar goed door te komen en eventueel een rit mee te pakken. Ja, kan zeker. Ja. Er zijn wel een aantal aankomsten die er moeten liggen ook. Ja, het mag al wel lastig zijn, hè, voor Girmay. Ja, dus, en in een sprint is hij ook iemand om rekening mee te houden, sowieso. Hij heeft er al een paar keer snelle mannen opgelegd. Hè. Ja. Inderdaad. Ja. Wie hebben we nog aan de start? Veel Zwitsers ook in de ronde van hun land, uiteraard. Mm-hmm. We hebben Kung al genoemd, we hebben Bissegger al genoemd. Hirschi. Die is ook wel een beetje terug aan de oppervlakte gekomen. Ja, inderdaad. Hij heeft onlangs denk ik nog een wedstrijd gewonnen. Ja. Maar dat is ook zo iemand waarvan we nooit echt weten in welke conditie dat hij aan de start gaat komen. Dus dat is... een beetje zoals Ayuso, denk ik, binnen de UAE-ploeg, wat een vraagteken. Moeilijk om iets over te zeggen. Dan heb ik persoonlijk meer verwachtingen van iemand als Gino Meder, die de Giro gemist heeft, denk ik, door corona. En waarvan ik eigenlijk in de Giro al veel verwachtte. Maar die zal nu ongetwijfeld gebeten zijn om iets te tonen in Zwitserland. Ja. Ik dacht dat hij vorig jaar ook heeft moeten opgeven na een positieve... Ja, inderdaad. Daar staan we ook iets van bij. Klopt. Dat die ploeg ook de zaak moest verlaten. Dylan Teuns, die staat ook aan de start van de Ronde van Zwitserland. Hoe zou het met Dylan zijn? Ja, ook even geleden dat we hem nog aan het werk gezien hebben. Maar ik denk dat dat ook zal passen in een voorbereiding naar een Tour, vrees ik. Vermoed ik toch, vrees ik niet. Het blijft Dylan Teuns. Hij heeft wel al twee keer een rit gewonnen in de Tour. Dus... ik zou hem zomaar niet uitvlakken. Ik denk dat hij erop gebrand is om toch nog eens toe te slaan. Ja, want hij heeft het wel moeilijk gehad, hè, dit jaar al. Klopt. Vorig jaar nog Waalse Pijl gewonnen, vandaar was het bijna niks. Nee. Maar dat kan zomaar ineens omdraaien. Ze weten het ook even goed. Je kan een gans jaar niks doen. Je doet iets in de Tour en ineens ben je wel terug de man.
Tour kan je een jaar goed maken. Zeker, ja, ja, natuurlijk. Ja. Wie hebben we dan nog? Bij de snelle mannen zien we ook De Maar staan, die ook gewonnen heeft afgelopen weekend. Altijd om rekening mee te houden. De Maar zeker, ja. En ik heb het gevoel dat hij, ik ga niet zeggen alles op de Tour gezet heeft, maar dat hij, het is nog maar zijn tweede koers dat hij won, zondag, afgelopen zondag. En dat is niet normaal voor een sprinter zoals De Maar. En ja, een goede De Maar is toch altijd top 3 in een sprint. Mm-hmm. En ik, Franse ploeg, ik moet er geen tekening bij maken, dat wordt heel belangrijk. Mm-hmm. Voor de Tour. Maar Philips hebben we nog niet gezegd. Daar zitten er ook veel aankomsten voorbij, denk ik. Ja. Jasper Philipsen voor Groen, is dat een optie, denk je, in de Tour? Dat is altijd een optie. Hè. Hij gaat gemakkelijker over een kolletje, zullen we het noemen. Maar al pittig zijn, hij hangt er toch nog aan. En dan is hij zeker de snelste. Of Van Aert. Ja. Maar hij is ook altijd, hij komt altijd goed in Parijs. En dat zegt veel over de kwaliteiten van Philips, vind ik, als renner. Dus die bergen matten hem niet af. En hij blijft goed fris. Ja. Zeker verleden jaar, hij won de sprint op de Champs-Élysées met lengte en voorsprong. Hè. Dan ben je een heel goede renner. Ook iemand om in de gaten te houden op het BK in ECM, sir. Ja, Philips. Het zou een mooie kampioen zijn, hè. Ja. En opnieuw, het is altijd mooi als de kampioen dan ook in de Tour rijdt en dan misschien nog wel ritten kan winnen. En want Philipsen vorig jaar was hij toch wel veruit de snelste, denk ik, in de Tour. En ja, daarom inderdaad, het zou zeker een mooie kampioen zijn. Mm-hmm. Ja. Want hij heeft de focus echt gelegd op die Tour ook dit jaar, heb ik het gevoel. Mm-hmm. Na wat hij vorig jaar daar allemaal gepresteerd heeft. Straffe kerel en ook een goed voorjaar achter de rug, natuurlijk. Absoluut. En hij heeft nog een goede helper bij ook, hè, Van der Poel. Als je daar die sprinten zag aantrekken, dan. Als ik dan zijn uitleg achter de koers hoorde van het moeilijkste was dat wiel houden van der Poel, ja. Dan. Dat weten we allemaal. Hè. Als je die mannen voor u hebt, dan wordt het moeilijk voor de rest. Ja. Maar die ploeg is sowieso een ploeg die we in de gaten moeten houden wat de ritwinst betreft in de Tour met Van der Poel, met Philipsen, maar ook al die andere, Maaseur, Kraa, Andersen. Ja. Een goede ploeg. Hè. Ja. Ja, absoluut. Ik heb ook gelezen dat Van der Poel nu zijn focus wat meer op trainingsperiodes legt en minder op koersen. En ik denk dat ze hem eindelijk zover hebben gekregen om ook mee in die trend te gaan van het moderne wielrennen. Opnieuw, het is zoveel om naar uit te kijken en ik denk er zijn wel niet zo heel veel echte gewoon pure sprints, denk ik, in de Tour. Hè. Er zijn wel een aantal, maar die atypische start in Baskeland, ja, die gaat toch wel het een en ander teweeg brengen, denk ik zo. Dus ik denk, hopelijk krijgen we wel weer zo'n een open koers. Hè. Dat is iets wat we de laatste jaren gezien hebben. Veel aanvallen van vroeg. Ik denk ook dat de klassementsmannen gaan eigenlijk al in de eerste week uit hun kot moeten komen. Wie weet komt er een van de grote favorieten al vroeg in het geel. Wat brengt dat teweeg? Ja, veel voor naar uit te kijken. Ja, chapeau voor de parcours-uittekenaar. Ja. Ja, ik kijk er toch ook naar uit, want dat gaat enorm. Ja, Serge weet dat ook. Die eerste ritten zijn enorm nerveus. Nu op dat parcours daar, ik denk dat dat... Maar dat is een beetje het probleem wel, hè. Want ik heel vaak als zo'n Tour start in het buitenland, die eerste ritten, dat is eigenlijk... Dan neutraliseert het peloton zichzelf een beetje. Dan is dat niet echt koers, dan is dat vaak een parade. Hè, zoals in Nederland of in Düsseldorf. Omdat het volk daar zo dik staat, dat je eigenlijk bijna niet kan koersen op die wegen. Maar het probleem is, in Baskeland, dat gaat daar ongelooflijk gekke toestanden zijn. Maar het parcours is dan ook wel uitdagend. Het is geen vlakke aanloop ergens zoals in Nederland of in Duitsland al geweest de laatste jaren, of in België, waar dat er een beetje door het volk kan gereden worden en op het einde gesprint kan worden. Het is,
het is er direct bonk op. Hè. Dus, stress. Ja, het is direct money time. Dus ik hoop dat het allemaal, allemaal goed komt. Maar, ja, al die ploegen die nervositeit. Kandidaatwinnaar. Ja. Ja, want dat hebben we ook gezien de voorbije jaren. Door die nervositeit zijn we na week 1 soms topfavorieten kwijt. Ja, jammer genoeg. Laat ons hopen van niet. Ja. Jammer genoeg, hè. Dat is alleen in de Giro uiteindelijk, los van corona bijvoorbeeld, is ook iemand als Hart uitgevallen. Dat is echt iets wat we niet willen natuurlijk, hè. Dat, die, dat die Tour onthoofd zou zijn en dat een van die topfavorieten zou uitvallen. Nee, laat ons dat niet, niet hopen. Nee. Gaan we terug naar een duel, Vingegaard-Pogacar, Mark? Ik vrees van wel. Fijn vrezen. Kijken ernaar uit. Ik denk dat Pogacar toch op een of andere manier weer wraak zal willen nemen voor verleden jaar. Mm-hmm. Ik heb hem de koersen nadien niet veel fouten niet meer zien maken. Zeker niet van, van te weinig te eten. Want dat was wel degelijk de oorzaak dat hij toen de rol moest lossen. Natuurlijk, die Vingegaard, in het begin van het jaar dacht ik van Pogacar... De eerste koers gewonnen, tweede koers gewonnen, derde koers gewonnen. En dan denk je, hij gaat zijn geweer al leeg schieten, bij wijze van spreken, voor een Tour begint. En hij heeft het doorgetrokken tot dat met Lacbas Nakelaik, zijn val. En wat de Vingegaard, die deed net hetzelfde, die won ook zijn eerste koers, tweede koers en derde koers. En dan had ik zo'n gevoel van, oh, chapeau, dat die mannen toch niet alleen de Tour viseren. Wat Pogacar vorig jaar al deed, doet Vingegaard nu ook. En ik zie hem ook sportief rijden voor Laporte in Dauphiné. Dus ik denk dat de ploeg nog beter aan elkaar hangt dan, dan voorheen. Ja. Kan het voor Pogacar ook een klein voordeel zijn, Serge, dat hij die ja, revalidatie heeft moeten doorstaan van die gebroken pols na Luikbast? Dat gaan we maar achteraf weten natuurlijk. En achteraf zullen we zeggen, het was een geluk. Of achteraf gaan we zeggen, oh, ja, is natuurlijk wel... Hij was wel een beetje gehandicapt aan de start gekomen. Maar ik ben wel geneigd om te denken van wel. Want het is iemand die, die zodanig gretig is. Ja. Ja, en hij is ook zo snel weer in vorm. Ik verwacht niet dat hij met veel achterstand, eerder met een beetje frisheid, wel aan de start zal komen. Ik heb zo wat foto's gezien. Ik had de indruk dat hij ja, wel een beetje van zijn fitheid verloren was. Zo. Allee, dan... puur gewoon op het oog te zien. Maar goed, hij heeft nog wel een week of vier. En ik verwacht wel dat hij 100%, misschien oké, 98-99% aan de start zal staan. Maar wel voldoende om goed te zijn als het erom draait. Ja, ik deel de mening volledig. En ik denk ook, nu op dit moment, dat een licht voordeel zal zijn dat hij er toch eventjes tussenuit geweest is. Mm. Maar ik zie hem nu al, enfin, toch altijd... fris op de foto staan met hem wel eens dikwijls en gek doen. En hij staat ook gewoon optimistisch in het leven. Hij is er gewoon weer. En het is een renner om... Ja, 15 seconden na de aankomst zat hij al te lachen en ja, heeft precies niet gekoerst. Ja. En hij geeft ze ook altijd waar voor zijn geld. Hè. Ja. Als je hem de Ronde van Vlaanderen ziet winnen op die manier, dat is echt wel heel knap. Hè. Iedereen weet het. Iedereen bijt zich bijna vast in dat wiel. En toch moeten ze maatregelen, dan kunnen ze hem niet meer houden. Ik wil nog eens zeggen, chapeau van de Poel, dat hij toch keihard blijven achtervolgen. Hij dacht, het was echt een man-tegen-man-strijd. In Ronde van Vlaanderen zien we niet zoveel. Alleen binnenkomen, eentje alleen daarachter. Het was dikwijls om duimen en vingers bij af te likken. Ja. Goed mannen, we zouden kunnen blijven doorbomen over al die fenomenen die we kennen in het wielrennen tegenwoordig. Helaas is onze tijd beperkt. Ik ga jullie bedanken voor de komst naar deze podcast. En op Pixsports kan u er live bij zijn in de Ronde van Zwitserland, dames en heren. We zenden de wedstrijd live uit vanaf de eerste tot en met de laatste rit met, zoals gezegd, de grote namen Remco Evenepoel en Wout van Aert aan de start. En de rest van de zomer kan u natuurlijk ook alles van het wielrennen blijven volgen bij ons. Bedankt voor het kijken en het luisteren. Graag tot een volgende keer.